Is contact. Ja, we hebben beter. Oh, schoot gelost. Vlucht rijdt rechtdoor tegen een muur, tegen een boom. Zulu vliegt er ook naar boven. Misschien hier pitten. Verdachtige pit. Handen omhoog. Handen omhoog. Hallo mensen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA 5 en dat is Beautiful Amor. En vandaag een warme zomerdag voor mij dan. Dus waarschijnlijk horen jullie wel een beetje de airco, maar niks uit. We gaan in ieder geval op pad met de Audi A6 in de nachtdienst. En wat dat ons gaat brengen, dat gaan wij, daar gaan wij achterkomen. Misschien wat dronken mensen, misschien wat, ja, weet ik het wat, zoals deze hier. Ik had dus een vermoeden dat die wat gedronken had. Stop voorwaarts aan. Ik ga het volgende kenteken voor in aantrekken. 88 Quebec 607. No 1099. Alles inmiddels via mijn stuur, ILS, sirene, versneller, allemaal via daar. Deze persoon heeft waarschijnlijk iets gedronken. Ik moet even snel niezen waarschijnlijk. Of toch niet, of toch wel. Ja. Zo, goede avond, nacht, hallo. Hey. Reden aan de kant zet, heeft hij toevallig iets gedronken? Alleen eentje, zegt hij. Ik wil graag even een rijbewijs van hem zien. Ja, dankjewel, Peter. Heeft hij wel een drugs genomen? Nee, oké. Okay. Mag wel even voor mij blazen. Blazen tot ik stop, zeg blazen, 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 blazen. Oh maar, ja. Oké. We gaan nog even speekseltest afnemen. Ja, goed. Hey, er komt een weet ik veel wat uit. U heeft al iets gedronken, maar dat is nog onder het limiet, dus u mag voor mij verder rijden. Ja? Beter drink je gewoon niks, maar goed, het mag. Dispatch calling unit 1, Lincoln 18. We've got a bank heist in downtown Vinewood. Nou, even denken. Ja. Vandaag voor mij, vandaag niet voor jullie vandaag, maar vandaag voor mij is LSP Duval dag 200 online gekomen. Dat betekent dat ik over 2 dagen dus ongeveer de winnaar kan gaan kiezen. Dus waarschijnlijk in de video over 2 dagen, klootzak. Hebben jullie de winnaar? Of weten jullie wie de winnaar is van de GTA key en wie de winnaar is van de zeg eens snel, van de 5 VIP ranks. Dus welke 5 winnaars er nog zijn van de VIP rangen. 12-01. Zoals jullie weten pakken we alles gewoon lekker mee met de Audi. Betekent niet dat we een VP eenheid zijn. We hebben wel een VP hesje aangetrokken. Maar we gaan gewoon lekker ook op de noodhulp rijden. Melding van solicitation. Dat is geloof ik, dat is prostitutie. En om het letterlijk te vertalen is denk ik gewoon jezelf verkopen. Dat is wat ze doen. Maar dat weet ik dan niet zeker. Omdat we ze heterdaad willen betrappen gaan we nog een beetje snelheid maken. Het zou dus hier in het gebied ergens zijn, voor het ziekenhuis zo te zien. Dat is het te zien als ik op de kaart kijk hoor, ik zie het verder live niet. Dat is natuurlijk een steegje daar.
Hier. Oh, daar recht voor mij. Nog een voer. Oeh, dat is hem. Dat is hem. Die heeft veel geld. En hem ook eraan zetten hoor. We zetten hem in zijn drive. Is contact. Ja, we hebben beter. C, we hebben een voertuig aan de, of in ieder geval voor ons. Stopteken is gegeven. Geen bevestiging gehad dat hij ook daadwerkelijk gaat stoppen. Laten we hem even volgen omdat hij niet zo handig staat over. Nou, hier staan we ook niet heel handig. We blokkeren hier in principe een uitrit of zo. Zo. Goedendag. Bestuurder, we gaan naar die zien. Oké, bestuurder begrepen. Moment. Wij rijden mevrouw, ik wil een ID zien. Oké, begrepen. Mevrouw. Waarom ben je in zijn voertuig? Omdat ik hem leuk vind. Hoe heet hij? Hoe heet hij toch weer? Ja. Hoe oud is hij? Waar gaan jullie heen? Hoe lang ken je hem al? Oké, meegekregen. Mag we gaan zitten hoor. Op zich niks... niks waarvan ik zeg van oké, dit is verdacht. Meneer, waarom is deze vrouw in uw voertuig? Ze is erg aardig, denk je niet? Of ze is erg leuk, denkt u niet? Hoe heet zij? Emilia Fox, dat klopt niet hè? Dat klopt er niet hè? Excuseer mij maar, hoe oud is ze? Nou, ze lijkt 53. Oké. Waar gaan jullie heen? Oké. Hoe lang kennen jullie haar? Sorry. Oké, die verhalen klopt niet helemaal hè? Mag ik wel gaan zitten? Nou, we hebben sowieso al het feit van... dat zij dus, ze worden beide gezocht. En dit is duidelijk, zij vertelt iets anders dan hij. Meneer, mag even uitstappen. Hey, even in de phone, ik ben aangehouden. U wordt sowieso nog gezocht. Dus u gaat met ons mee. Ik ben niet de antwoord verplicht in mijn recht om een advocaat. U wordt dus gezocht voor een feit wat ik niet kan zien. En voor dit voorval hier met mevrouw gaan we ook nog uitzoeken. Mevrouw, ook voor u geldt, u wordt nog gezocht. De verhalen komen ook niet helemaal overeen, dus dat gaan we ook nog even uitzoeken. We zijn er beide aangehouden, niet te onverplicht. Mijn rechter, mijn advocaat, allemaal. Dus we gaan voor 1. Multitransportje. En een voertuig. 1 collega vraagt om assistentie. Die gaan we even ergens anders neerzetten. Want dat klopt niet. Of die kan hier niet staan. Dat is verhoord. Ik zal hem hier voor de deur neerzetten. We kunnen hem later ophalen. Oeh, die is snel. Hoi. Alsjeblieft, nog verder. Ciao, ciao. En lijkt me ook wel een invloed. Oeps. Ik ga 8-2 alpha, mijn alpha 0-2. Een traffic violation.
even volgen. Zo. Onder invloed van alcohol of drugs waarschijnlijk. Goedendag. Hoi, mijn avond, nacht. Ik wil graag rijbewijs zien. Dank u wel. Heeft iets gedronken toevallig? Nou, ik kan het me niet helemaal herinneren. Heeft u drugs gehad? Ben ik aangehouden? Nee hoor, nu nog niet. U mag even blazen voor mij. Sowieso rijdt hij met een verlopen rijbewijs. Niet helemaal de bedoeling natuurlijk. U mag ook nog even voor mij speekseltest afnemen. U mag zo meteen ook gaan uitstappen. Ik ben aangehouden voor rijden onder invloed. Pas, boom, bam. Onder invloed van cannabis en van alcohol. Niet aan verplicht, recht op een advocaatje. Kun je niet voorlopig krijgen en toegewezen van het Openbaar Ministerie. Zou je begrepen wat ik heb gezegd? Zoals je erbij staat, denk ik het niet. Ik ga je boeien voor jou en mijn veiligheid. En voor de veiligheid van iedereen om ons heen. Zet je transportje deze kant op en einde melding. Je voertuig, als je nog kunt herinneren, anders schrijf ik het wel in de melding. Want in de administratie ga ik hier neerpleuren. Dat is verhoord. Hier zo. Zie je? Ja. Flip. Motor eruit. Steutje erbij. Alsjeblieft. En je broekzak. Dispatch calling unit 1 Lincoln 18. We have a petty theft in the Spoochie Canal. Winkeldiefstal in een nachtwinkel neem ik dan aan. Oh, dat scheelde heel weinig. Of kan ik gewoon er doorheen rijden? Dat kan natuurlijk ook. Dat ik door voertuigen heen kan rijden. Nee. Oké, doei. Een kledingwinkel. We have a 148 in the Spoochie Canal. Oh, soepeltjes. Hey, staan we blijven. Aangehouden, niet te onverplicht. Een collega in Burger heeft die aangehouden. Die gaat het verder oplossen. Ik ga terug naar de winkel, daar even aangifte opnemen. Kijken wat de damage is, de schade. Oeps. Goeiedag. Wacht even nou. Ja, goeiedag. Hoi, vertel. Ja. Oké, okay. Hoi. $126 was de waarde van de kleding. Wij gaan wel lekker weg hier. Naar een melding, mogelijk overval. Ja. Oh, dat gaat niet helemaal lekker met het stuurtje. Onbekend wat hier los is. We gaan gewoon lekker naar binnen, joh. Oh, schoten gelost.
Wapen laten vallen, handen omhoog. Zijn met spoedambulance te plaatsen en een eentje erbij over. Een collega vraagt om uw assistentie. Assistance required in the Spoochie Canal. Ben aangehouden. Knieën. Ik kan niet naar binnen. Ik heb hier een verdachte. Ik kan hem natuurlijk wel even achterin zetten. Je gaat daar zitten. Ik leek hem zo ophalen. Deurtje dicht. Oké, dat kan niet. Maar goed, hij zit. Deurtje dicht. Oeh, dat gaat pijn doen. Oké, schot in het hart, jongens. Oh, ik kan niet geld pakken. Gaat die ambulance met spoed door laten komen. Pleur hem hier neer. Hallo. Hier zo binnen. Eenmaal schotwond recht in de borst. Kast. Lijkt. In het hart. Nee, dat zei ik ook wel. Nope, this one's gone. Hij is overleden. Ah, not again. Citizens report a 148 in Del Perro. Gunshots reported. Oeh. Oké, dan wordt hij meteen aan de overkant geschoten. Ik was niet helemaal wakker. Daar zo, daar gaan ze. Ik heb een begrafenisondernemer hier naartoe laten gaan. Maar de plicht roept om daar niet bij te kunnen blijven. Oeh, daar vliegen we. Ja, hier in het steegje ze zijn geschoten. Oeh, daar vliegen we weer. Sorry, onrealistisch. Hier in het steegje ze zijn geschoten. En ze gaan er in een voertuig vandoor. Ik heb mijn geluid veel te hard staan en ze gaan zo meteen schieten op mij. Wat ik ga doen is de B, dan die, dan een Zulu en dan die ambulance die ik had opgeroepen cancelen. Zo. Vluchter rijdt rechtdoor, tegen een muur, tegen een boom. Zulu vliegt er ook naar boven. Uitstappen. Ik heb banden geraakt. En ik... Wat voor... Botnonde zoekers. Jongens, wat zijn we allemaal aan het doen, man? Oh shit, dit gaat echt helemaal verkeerd. Even reset van wat we zijn aan het doen en weer rustig verder rijden. Zulu hangt er nog steeds heel laag boven. Verdachten lijken niet vanuit het voertuig te schieten. Er is er maar één. Probeer klem te zetten, oprit snelweg, één band kapot. We gaan pitten zo meteen. We gaan snelweg weer af. Misschien hier pitten. Verdachte gepit. Gaan we terug. Tegen het verkeer en zet knel. Zet klem jongens. Zet klem. Weer een band geraakt. Gaat tegen het verkeer en verder. Lijkt daar rondjes te draaien. Nee, ik ga toch tegen het verkeer verder. Ik ga toch mee.
helemaal hier. Oh, dit is hem. Uitstappen nu. Handen omhoog. Verdachte beweging wordt er geschoten. Wat heb je? Doe normaal met je hand, hè. Zo. Ik dacht, die gaat nog wat pakken. Ik ben aangehouden. We gaan heel snel weg hier. Verkeer lijkt rustig. Dus ik ga met spoed een takelwagen. En een transportje voor deze verdachte. Zo, het is alweer bijna ochtend, of het is alweer ochtend, het is alweer bijna dag moet ik zeggen. Iets klopt niet aan deze Jeep, aan beide voertuigen klopt iets niet inmiddels. Eerst had maar eentje een wit bolletje, nu heeft de Volvo ook een wit bolletje en ik weet niet wat het is, maar ze doen heel raar. Ik ga het volgende kenteken voor u nadrukken. 6, 9, papa, Charlie, November, 6, 2, 9. No, 1099. Oké, okay, voor mij wordt gezocht. Wordt dus gezocht, we gaan nog een beetje geveetje uitvoeren op de vroege ochtend. Twee BTGV gestart, of ja, niet gestart, we wachten nog even. Ik weet niet waarvoor die gezocht wordt hoor. Goed, ik ga alvast beginnen, collega's komen zo erbij. Spreek de politie, we zijn allemaal aangehouden, kom naar buiten met je handen omhoog. Elke verdachte beweging zal er geschoten worden, heb je dat begrepen? Handen omhoog. Handen omhoog. Kom op. Oké. Liggen. Gaan we niet raar doen. Over de inzittenden van voertuig te maken jezelf bekend. Iemand in het voertuig, voertuig kleer, verdachte neergeschoten, C. Aangehouden inmiddels. En zo dadelijk ook gefouilleerd. We hebben alvast een transportje deze kant op. Eén collega vraagt om een assistentie. Oké. Op je knieën blijven, of in ieder geval hier blijven. Goed, mensen, ik heb bedankt voor het kijken of het jullie een leuke video vonden. Ik ga nog even snel kijken of hij ook degene... Oh nee, verkeerde knop. Of hij ook degene was die we zochten. En ja, dan zie ik jullie graag over 2 dagen bij een nieuwe video. En dan... Ja, hij wordt nog gezocht inderdaad. Had ik nog iets gezegd wat ik over 2 dagen ging doen? Ik weet niet meer. Oh ja, over 2 dagen waarschijnlijk wel de winnaars van de giveaway. Zien we dan wel. Tenzij er een roleplay video is, dan kan ik het niet doen. Wacht gewoon geduldig af. Jullie zien wel in de beschrijving of in de titel staan met winnaars roleplay. Of winnaars roleplay. Winnaars giveaway. Tot dan. Doei.